Even kijken hoor, dan moet ik op... Oké. Tellen we samen af vanaf 20. We tellen samen af, dames en heren. 20, 19. Ruurtje Poortinga, de vrouw van de Inskrouwingen. Hoeveel had er in totaal nou uiteindelijk meedoen? 90. Dus dan had ze in de laatste 4 minuten dan nog zo wat 20 man op, Jon. Ja, zeker. Ja, dat gaat altijd zo. Het gaat om het laatste schreeuwen mensen naar dan. Hoe is het gaan? Het Altenij of je de startschot? Het startschot weer natuurlijk wel heel speciaal, ik het mij, hè? Nou, ik dacht van nou, het is mij beneden, dus het is maar een liefste dwarpje, dus het zal wel net zo volle wezen. Maar wat een meesken, ongelooflijk, wat een drokte. Nou, fantastisch. Is het nou zelf bijvoorbeeld wel eens dwanken? Wat zei je, sorry? Zo is het zelf wel dwarren? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik het vanmorgen nog overwogen heb, maar ik ben de laatste dagen net helemaal fit. Dus ik heb een dagen een beetje grieperen, een beetje bank heen. Dus ik denk, nou, het is natuurlijk net slim om nou de zwembroek aan te trekken. Dus ik denk, ik let het maar aan orde door. Ruurtje Poortinga, dorpshoesbeheerder van Boerum, ridder in de orde van de koningin en natuurlijk mede-organisator van deze prachtige Nijeersdoek. Hoe is dit hier gaan? Geweldig, Vanke. Het waar hebben we ten eerste al mee. Nou, en dan als het juist wat de mensen weer door, hebben we 90 mensen meedoen. Ik vind het geweldig. Ik ben uit Dwarpen die zelf ook een Nijiersdoek gaan. Nou, dan zeg ik op mijn beurt en dan kan ik het nooit beter doen. Nou, dit weer de 15e keer dat Race zelf sprong. Hoe wie het wetter dit keer? Nou, ik had er eigenlijk geen last van. Ik weet net wat het mij mee is, maar ik doe er altijd niet in. En ik verneem, maar ik kan net een baantje zwemmen, dat zeg ik die wel steeds. Dat verneem ik wel dat ik dan wel onder kwol ben. Je zag een beetje